Laten we gaan. Wat interesseert hem ja auto's? Is groen maar een kusje en dan trekken ze u. Melanie heeft er vanaf. Nee, ze heeft een auto. Ja, dat kan je niet Die oude wilde de Dan pak hem maar. Zie dus. De roze nog wel. Ja, dat is langs Geef Roel Roel staan. een reuze kusje. Dat is langs Roel staan. Geef Roel een kusje. Allee hoor. Men ziet het niet. Nee, hij heeft alleen maar oog voor zijn ogen. Dat is een lampen aan op die. Heeft ze werk om te eten. Die lampen zijn niet slecht. Nee, die lampen zijn niet slecht. Nou, dat heb je eigenlijk al schoongemaakt. Is Piet klaar? Ja, ja, dat was een beter idee als dat van mij, want ik zou dat niet gekund hebben. Ziet dat hem straks zijn taal, alles met die bedden in de rechterop? Of het nog lekker is, dan weet ik niet. Wat is? Of het nog lekker is, dan weet ik niet. Ja, maar de jaren toch, hè? Ja, maar dat is niet Ja, maar dat is vandaag. niet hè. vandaag. Ah, is niet vandaag. Dat is van de Jean, zijn dochter. Die ex-collega van mij. Die hier in het straat woont. Het ziet er echt wel lekker uit, hè, Roel? Nou is. Wat, hè? Ja, het filmen, hè. Ja, ja. Ik zeg toch draaien dus. Dat is wel schoon, hè? Met... Ja. Ja. Ook daar.